Het terrein rondom het nieuwe hotel is tiegerwierd. Het minnewaar van de Oranje Wieken is een van de oorzaken van de vertraging. Maar zeker net de enigste. De bouwvak Noord, de vakantiezitten, de tussen het waar en natuurlijk de materialen wat er daarin op die binnenkomen. Ja, en dan is het een beetje op instapeling van. Dus daarin rennen wij wat achter, maar zat ik nou steeds, dat is absoluut geen ramp. Overal in het hotel wordt nog druk werken. De kamers die binnen al aardig vier. Dus we moeten de bedden nog even uitpakken, de cursus et cetera moet al in binnenkomen. Dat ben ik lietse details die er in mij spelen. De receptie moet nog aanmaken worden, het restaurant moet grotendeels aanmaken worden. De keuken de laatste details nog en de bar de laatste details nog. En dan zit het goed mooi op. Het is de tweede keer dat de opening uitgesteld wordt. Eerst was het mikt op 15 oktober en doe op begin december. De boekingen van december binnen annuleren of verplaatst naar een orenvestiging. De oplevering is nu op zijn betierst eind december, maar dat wordt niet forceren. Als wij hier een keer open binnen, dan gaan wij net weer dicht. En in het verschiet daarbij van de culturele haardstad, van januari is dat begint, ja, willen wij natuurlijk uw gasten op een goede manier ontvangen. En dan worden we besluit en ijs komen daarin en dan ben ze meer dan welkom. Als het hotel klaar is, wacht het nog een nieuwe klus. Ook de oude borkerij op het terrein zal heel nog opknapt worden. Welke functie hij haast krijgt, is nog net bekend.